De actuele cijfers over studiesucces van Caribische studenten in Nederland zijn ontluisterend. Een slagingspercentage van 17% gemiddeld in het HBO en van 37% in het universitair onderwijs. Vandaag bij het jubileum van de Arubaans-Nederlandse Genootschap mocht ik spreken over het studiesucces van studenten binnen het Koninkrijk. En helaas zien wij dat Arubaanse studenten in Nederland niet per se slagen bij hun studie. Maar vaak zijn er studievertragingen, veel uitval ook en ook veel switchgedrag. En ik vroeg me af, hoe komt dat? Kunnen we misschien op de eilanden de studenten nog beter voorbereiden? Of ook meer informeren, wat kun je op de eilanden studeren? En wat maakt het met je als mens als je nog dicht bij je familie zit of ver weg? En daar zien we toch dat we grotere slagingskansen hebben bij studenten die op Aruba studeren dan bij studenten die naar Nederland gaan. Hoe kunnen we even verder of hoe kunnen we even dit verbeteren? Ik denk vooral het laatste jaar op school is heel belangrijk. En dan ook die manier hoe we die studenten begeleiden op dat moment dat ze die keuze nemen welke studie zij willen volgen. Aan de Universiteit van Aruba bieden we daarom een Academic Foundation jaar aan, waar studenten aan hun deficiënties kunnen werken, maar vooral ook leren wat is mijn neiging, wat wil ik eigenlijk, waarvoor sta ik in het leven, wat voor vaardigheden moet ik ontwikkelen om te excelleren, om echt een vervolgstudie makkelijk op te pakken. En daar helpt zo'n jaar ter oriëntatie zeer. En u vergelijkt met het systeem van in Nederland, maar of het systeem van de Verenigde Staten, is er een soort 82% van slagingspercentage. Wat vindt u dan van deze verschillen? Misschien is het makkelijker van de student van Aruba een grotere slagingspercentage te krijgen in de VS, ter vergelijking met het Europese Nederland? De slagingspercentage is aan de ene kant heel belangrijk, maar we moeten ook vragen, wie wordt zo'n student ontvangen? Als je als Arubaanse student met een Nederlands paspoort in Nederland aankomt, word je geacht meteen mee te draaien op het niveau van Nederlandse studenten. Maar je komt uit een hele andere cultuurcontext, uit een hele andere schoolomgeving. En dan heb je niet diezelfde steun die je bijvoorbeeld hebt als je naar Amerika gaat, waar je echt als een buitenlander wordt gezien, als een waardevolle toevoeging aan de universiteit, waar iedereen je welkom heet en echt in het begin, vooral in de startfase, je bijstaat, je begeleidt, je coacht. De eerste 3 maanden zijn cruciaal voor studiesucces. En ik denk dat daar in Nederland op dit moment voor Arubaanse studenten te weinig begeleiding wordt geboden. Soms doen studenten van Aruba zelf de keuze om in Aruba zelf te gaan studeren. Ze doen een soort tussenstap bij de Universiteit van Aruba. Hoe gaat het met het niveau van de Universiteit van Aruba zelfs? Kunnen ze makkelijker aankoppelen aan een soort systeem hier op Nederland? Ja, aan de Universiteit van Aruba zijn we in de mooie positie dat we heel kleinschalig zijn. Ik zelf ben jurist. Ik ben gewend in collegezalen met 2000 man en met een video te zitten. En je zit soms op de trappen omdat je niet eens een stoel hebt. En dan kom je in Aruba in dezelfde collegezaal waar hetzelfde vak wordt onderwezen en je zit met 25 collega's samen. Dat is denk ik een heel goed voordeel van studeren op Aruba, de kleinschaligheid. Bovendien zijn onze opleidingen geaccrediteerd, dus je hebt een internationale standaard. En ja, je bent toch een beetje in een vertrouwde omgeving. Je hebt een warme lunch en niet een koud broodje met een karnemelk. Dat zijn allemaal die kleine dingen die je ook op je gemak voelen.